Nieuwe bedrijvigheid en daarmee nieuwe werkgelegenheid in een fantastische plattelandsregio. Dat is de uitdaging van Stichting Innovatiehuis Lauwersdelta. Dames en heren, Tom heeft me al even aangekondigd. Mijn naam is Henk Everts en ik mag mezelf de eerste kwartiermaker, aanjager noemen van dit prachtige initiatief. Zoals Tom aangaf, is dit niet mijn feestje. Er zijn zo ontzettend veel mensen, organisaties bij betrokken geweest om dit initiatief tot stand te laten komen. En zonder hen waren we gewoon nooit zo ver gekomen. Zo zei het kind en gogen. Ja, Tom, ja. Joop van Houten van Fritek Personeelsdiensten. Sinds verleden week ik het gehoord heb, ben je partner bij het Lauwersdelta-huis. Waarom ga je hem dat in? Nou, wat we belangrijk vinden, dat is vooral het innovatiehuis, dat is innoveren en samenwerken, daar gaat het eigenlijk om. Wat we vinden, en CHU eigenlijk min of meer ik vragen om een expertise, vooral op personeelsdiensten. Dat houdt niet alleen uitzenden of payroll, maar ik juridische zaken als contracten, flexwet, neem maar op. Dus een soort expertise binnen de hele groep. Hoe belangrijk is het Lauwersdelta-huis voor de regio? Ik denk heel belangrijk. Vooral om dat samenwerking. Maar dat is op het moment een hot item. Iedereen die gang zijn eigen waai en zijn eigen paard. Maar nu blijkt dus dat we in deze regio eigenlijk alles wil hebben. En als je dan samenwerken, dan kan je nog wel meer brengen. Toonsdag opende in Boetenpost het innovatiehuis Lauwersdelta. Meer dan 200 mensen waren aanwezig bij de officiële openingsplechtigheid. Deze was een nieuwe motiverende tastspraak van aanjager Henk Everts verjochte door Bert van der Haar, voorzitter van VNO-NCW Noord. Het innovatiehuis wil een plek bieden waar het ondernemers elkaar moeite kennen om elkaar zat te versterken. Net alleen nog startende bedrijven kunnen te plakken bij Lauwersdelta, maar ook bedrijven met al wat meer ervaring. Op deze manier kunnen de bedrijven van elkaar leren om zo beter in te spelen op wat er in de merken libbet. Na de opening konden de gasten kennis maken met de bedrijven die intussen al een plakje vonden hebben in Lauwersdelta. Heel nieuwsgierig wie ook de 3D-printer van Friesklap. De innovatieve printer van de toekomst koe op een prutte bekijksrekening. Wij staan hier bij een 3D-printer en dat is een machine die in principe alles kan maken wat je wil. Alles. Alles, je bent nog een beetje gebonden aan het materiaal wat gebruikt wordt, maar in principe zou je alles wat binnen deze box past, kan je maken. Dus dat kan een fase zijn, dat kunnen auto-onderdelen zijn als dat materiaal het houdt, wat je maar kan bedenken. De eerstvolgende stap denk ik eerder een soort van copyshop idee. U maakt thuis, maakt u zelf een tekening, een design wat je graag zou willen hebben. En je gaat met je USB-stick ga je naar de winkel toe en die print het voor je uit. Maar ik denk dat het best zo mogelijk is dat er in de toekomst dat iedereen zo'n printer in huis heeft. Het is goed mogelijk, ja. Belangstellenden kunnen meer informatie over het innovatiehuis vinden op www.lauwersdelta.nl.